gaven we de kinderen een pad. We gaan even naar de stad. We zijn het in Van Kruijten gekomen, want deze jongen heeft zijn benen niet ingesmeerd. Dus hij dacht, we gaan gewoon de benen daar insmeren. Gaan die kinderen lachen, lachen, lachen. Vooral ze is in de stuk. Ja, Kruijten is toch om je benen in te smeren. Hè? Dan gaan we de benen insmeren. Dus dat hebben we net gedaan. Die gaan we de metro pakken. Zo, we zijn in Amsterdam-Noord bij de Pathé. We lopen rustig naar de Noord-Zuidlijn. En dan gaan die kinderen weer lekker in de metro naar zoveel jaar weer. Waar gaan we dan, hè? Wat zeg je? Een foto was deze. Een oude foto van jou. Kijk, metro staat er al. Laten we gelijk gaan. Ga je maar scannen. Oké, nu zijn we lekker bij Centraal. Waar de kant? Gaan we naar boven? Die kant. Centrum. Moet ik de pasjes aan jou? Zo, nou, ja, geef me die pasjes maar. Even wandelen met die kids in de stad hoor. Ze zijn allemaal niet gewend, die drukte. Is dat als je wat wil komen, moet je zeggen, hè? Oké, dan. En Shara, als je honger hebt, dan moet je het ook zeggen, hè? Ja, papa. Mooi. En Shara weer met zijn hotdog. Deze jongen houdt van hotdog. En dan gaat het hangen als hij met mij is. Ze zijn hier van op de Dam. Ze zijn een beetje aan het protesteren hier. Hij weet het allemaal. Daar is een auto achter mij. We gaan even naar de KFC, want we willen een kipsalon. Toch, Vee? Of niet? Kijk, deze snoepwinkel, die hadden we ook in Engeland gezien en in Italië. Deze was kapot duur, ze zitten nu gewoon in Nederland. Kinderen hadden gelijk trauma. Ze moeten zelf een snoep nu kopen. Dure snoep van ze hier. Wil je snoep hebben of niet? Ik hoef het. Ja, ze hebben een schilderij van gemaakt, ja. Nee, ik hoef niet. Nee? Ik ben hoor. Hier hoor. De tram kan nergens heen, ze blokkeren gewoon die hele tram hier. Dus wees snel, ik heb een stroop en een wafel gehaald met alleen Nutella erop. 8 euro voor een wafel Nutella. Jezus man, die prijzen man. Ook wafels beginnen te verkopen. Dat is wel lekker toch, Vee? Uh-huh. Goed zo. Dat is belangrijk. Kijk eens wie weer eet. Vee de Shairo. De jongen heeft de hele dag door honger als hij met mij is. Nee hoor. Is wel even geen honger. Maar ik wel. Ga weer mijn kipsalon eten. Kipsalon. Zo, dit was ons dagje stad. We hadden gelukkig lekker weer. En we zijn nu onderweg weer naar de metro. Als we zo meteen Shari ophalen. Het is al bijna 6 uur. Zo, we zijn achter Centraal. Bij het ei. Ik kijk die mooie koersboot daar achter me. Daar moeten we op. Wat is dat, Vee? Dat is een pontje daar, hè? Dus goed, we gaan even de pont nemen naar Amsterdam-Noord en dan pakken we de bus richting de auto. Okay, deze dans maakt gewoon een videoclip. Is het nog gaan meedansen dan? Nee. Die hoor je niet dansen. En ik dacht even een pannenkoekje met die kinderen te gaan eten. Ik ga geen pannenkoek van 15 euro betalen. Laat het maar zitten voor die toerist hoor. Wat? Je wou pannenkoek halen? Nee hoor. Wou je pannenkoek van 15 euro halen?
Ja, 15 euro. Nee, laat dat maar lekker zitten, ja. Eén pannenkoek alleen. Eén pannenkoek met ham en kaas is voor 15 euro. Kom, we gaan de pontje pakken hoor. Maar niet deze toch, niet deze? Ik weet niet, waar gaat de buisloot er weg? We kunnen deze ook nemen, ja. Oh, sorry. Kijk, die boot ziet er heel gezellig uit. Ik ben gewoon vissen op die boot gewoon. Het is wel heerlijk weer ervoor. Is dit die pont? Ja, dit is die pont. Die houden we straks naar noord. Ik heb ook die oude blaren als vinger. Ik heb altijd blaren als je. Maar waarom draag je die sandalen als je blaren geeft? Ik wist het toch niet. Je wist het niet. Je voelt dat het pijn doet, boy. We zijn bij NDSM aangekomen. Ja, we gaan nu naartoe dan, Fee. Maar waar gaan we dus van? Ik weet het niet. Ik ken het hier niet meer. Zo, en vonden jullie leuk een dagje met de OV? Ja. Jullie gaan nooit met de OV. Je zit de hele dag in de auto, hè? Mm-hmm. Oh. Zullen ze weten? Ja, zeker te weten. Kijk, de bus komt eraan. De bus komt eraan? Ja. Daar komt onze busje hoor. Zo, we zaten weer in de bus. Wel vermoeiend hoor. De hele tijd met OV in- en uitstappen, overstappen. Ik ben er niet meer gewend. Maar de kids vinden het leuk. Dus. Dan doen we dat gewoon toch. Metro weer in. Zo, we zitten weer lekker in de auto. We hebben eten van Shari gehad, want ze heeft honger, ze heeft hem al eten kon halen. Nu zijn we onderweg naar Huizen, dus 20 minuten rijden. En als ik daar aankom, is het feestje afgelopen. Over 500 meter, flauwe bocht naar rechts. Ik vind het dikke feest waar ik Shari vandaan moet halen. Super dik. Oh, we zijn lekker thuis. Ik vind die gyros aan het drinken. En daar twee Mexicanos op gegeten. Ik heb ook lekker patat gegeten. En kijk die harde werkster. Je noemt de chow mein op. En ik ben pancakes voor mezelf aan het bakken. Of ja, voor mezelf. Voor die kids. Voor later of voor morgen. Nu kan ik bakken hoor. Nee, je hoeft niet. Ja, ik ga bakken. Haal hem eraf. En dan ga ik het verder over. Zo. Nou, dit was onze vlog. Dagje Amsterdam. De kinderen hebben wel genoten. Ja, wij komen niet zo vaak meer in Amsterdam. We gaan meestal naar Hoofddorp. Naar andere plekken waar we gewoon met de auto kunnen komen. Dus Amsterdam kan je ook met de auto komen. Maar ja, dik betalen. Dus... In ieder geval, ik hoop dat jullie hebben genoten. En ik zie jullie snel bij de volgende vlog. Bye bye, swai swai. Tot de volgende keer.